Jezus, 90%, allemaal in de kader van charité. In die laatste 3 dagen, lekker feesten vieren met z'n allen. De onvervalste, de streekvastelavond. En nu, het laatste wereldje van het seizoen, het aflaten van de Bosweek, want alles kunnen eten. Ik ben hartstikke goed op u. Wat keer en laten zien, om nog maar eerder durf te zeggen, dat in van de industrie de vastelavond nu niet. Lieve industrie, de vastelavond. Die huren niet. Roep naar met de goed, lang leven de streek, en lang leven de streek van vastelavond. Hiep hiep. Hiep hiep. Hiep hiep. En nog een applaus voor Yves Borling van Maastricht. Want Geer maakt de vastelavond. En uiteraard voor mijn liefdadige prinses die hij heeft gepresteerd. Laat de huren. Hiep hiep. Hiep hiep. Hiep hiep. En roep in de goed. We zien hoe het rustig is. Stad, prins, allemaal de eerste. Hiep hiep. Hiep hiep. Hiep hiep. Ja, hoe rustig is. Shooters kunnen we niet maken. Maar hey, en ook de regier. Op de klok van de signaal kijken. En ik vrees, er is zoiets.